Saludos. Vandaag hebben we een presentator, een tekstschrijver, een artiest en een acteur. Nou. Deze man heeft geen introductie nodig. En als ik nu moet gaan vertellen wat hij allemaal heeft gedaan, dan zijn we 2-3 dagen verder. Vandaar dat ik zijn Wikipedia hieronder de video ga plaatsen, zodat jullie zelf verder kunnen lezen. En ik zal alle informatie van hem hieronder plaatsen. Kun je allemaal teruglezen en vinden en kijken en luisteren. Vandaag hebben we Gilly Koster. Gilly, welkom in Award TV. Dankjewel voor de uitnodiging, Lutson. Ik voel me heel gevleid dat jullie me vragen. En ja, ik wil graag met je praten en ik doe dat in al mijn kwetsbaarheid. Ik ben gewoon een eerlijk mens. Dus misschien zeg ik soms dingen die niet zo handig zijn om te zeggen, maar ik ga ze zeggen. Dus kom maar op met je vragen. Ik ben benieuwd. En het is, de kijkers moeten dat en de luisteraar moet dat weten. Dit hebben we niet voorbereid. Nee. Het is een hele spontane gesprek. En ik volg jullie al jaren, sinds 1990 daar. En ik was een keer verrast en sindsdien heb ik hem nooit meer losgelaten. Hij kwam op de NPO en hij zei van, dames en heren, er is niks mis met uw tv, ik ben zwart. Ja, het was kleurentelevisie, dus ja, voor alle zekerheid, je weet niet, misschien laat je mensen schrikken, toch? Want mensen in die tijd waren zwarte mensen, was een soort novum op televisie, weet je wel. Het was zo zeldzaam. In die tijd was, ik kan me alleen nog Donald Jones herinneren. Donald Jones, die speelde in Flip de tovenaarsleerling. Maar dat was ook weer jaren daarvoor. Er waren heel weinig zwarte mensen op tv. Ja. Ja. Althans, Nederlandse zwarte mensen. Dat klopt. Dus in principe, ik ben zelf van Curaçao. Ik heb me geïntroduceerd toen ik je eerst belde, want ik volg je al jaren. En onlangs heb ik je gebeld, dat vond ik heel netjes. Je zei gelijk ja. Ik heb me geïntroduceerd, net zoals Rijman dat geeft. Wie is je vader, wie is je moeder? Dus ik heb duidelijk aangegeven wie ik ben, wat mijn afkomst is. En de reden waarom ik jou al een tijdje volg, is omdat je tekstschrijver bent. Je bent acteur. En je bent ook presentator. En je zit al zo lang laat ik dat zeggen, in de business als presentator. En de laatste tijd ben je ook geswitcht naar de social media. En, heel erg. En daarom wil ik je vragen of je ons een beetje mee kan nemen waarom je voor presentator, als presentator bent gaan fungeren en wat je beweegredenen zijn geweest om te gaan schrijven en muziek. Oké. Dus dan geef ik het woord aan jou. Nou, ik vind het wel fijn als je me ook vragen blijft stellen, want dan kan ik daar wat meer gericht antwoord op geven. Maar ik kwam er op een gegeven moment achter dat als je grote groepen mensen wil bereiken, dat televisie en radio hele goede media zijn om dat te doen. En ik keek naar de tv en dan zag ik gewoon de Ver van mijn bed show. Ja. Dat was een programma dat gepresenteerd werd door, ik dacht, Han Vermeer. En dat was alles wat ik niet was. Weet je wat ik bedoel? Het was allemaal zo ver weg. Maar ik woonde hier in Nederland. En toen kwam ik bij mijn vrienden thuis. En ik heb een Mattie. En die heet Odongo. Hij komt toevallig ook van Curaçao. Ja. Althans, een deel van hem komt uit Curaçao. Hij is ook Surinamer. En hij had een klein kantoortje op de Xaar-Peterstraat, waar al mijn vrienden kwamen. En ik kwam daar binnen en ik zei van, nou jongens, we moeten televisie gaan maken. Nou, die jongens die hebben me vierkant uitgelachen. Want het was, wat was het? Ik denk 1980 of zo. En dat zou niet gaan gebeuren in Nederland. Nou, toen heb ik een brief geschreven naar de RVU. En de RVU die presenteerde dat, tenminste die zorgde ervoor dat dat programma op tv was. Had ik een brief geschreven dat ik gezegd, nou ik wil een programma presenteren met Diewertje Blok. En Diewertje Blok was toen heel erg jong en ze was heel erg hot.
Weet je wat ik bedoel? En ik had gezegd dat ik een programma wilde presenteren. En dat programma moest dan heten... Gilly Koster met Diewertje Blok niet ver van mijn bed, maar in mijn bed. Ik heb nooit antwoord gekregen op die brieven. Maar mijn vrienden lachten mij dus uit en zeiden dat dat niet zou gaan gebeuren. Nou, inmiddels was het 1985 geworden. Toen las ik in de krant dat er een migrantentelevisieopleiding was. En toen heb ik, heb ik me aangemeld. Ik had toen totaal geen camera of camera-ervaring. Ik wist daar helemaal niets van. Ik kon aardig fotograferen. Dus ik heb de geboorte van mijn zoon... want ik moest een werkstuk maken om aangenomen te worden bij die opleiding. En ik had alleen maar een fotocamera. Dus ik heb de geboorte van mijn zoon... Sorry dat ik onderbreek. Ik heb een stukje gemist. Welke opleiding? Het was een opleiding die heette de Migrantentelevisieopleiding. Okay. MTV-opleidingen. Want dat was ook weer zo'n foefje. Want een paar witte jongens die waren erachter gekomen dat er allemaal potjes waren voor migranten. Waarvan de migranten op dat moment geen gebruik maakten. Want wij wisten geen bal van die potjes. Ja. En een van de mensen die toen gebruik gemaakt heeft van dat potje is die journalist die wel eens op een van de oudere journalisten, Gerry Eikhoff, die kwam van die opleiding van migrantentelevisie. Althans, die was er met zijn paar vrienden achter gekomen dat dat potje bestond. En daarmee kon je dus camera's kopen. En dat waren allemaal witte jongens. En die hebben toen de migrantentelevisie opgezet. En daar heb ik op gereageerd. En op een gegeven moment moest je een werkstuk maken. En ik had dus geen camera, dus ik heb een fototoestel genomen. En de geboorte van mijn zoon gefotografeerd. Het was een bloederige toestand. Maar ik heb dat van heel dichtbij gefotografeerd. En toen ze dat zagen, werd ik meteen aangenomen. Nou, toen heb ik dus de opleiding gevolgd. En dat was best wel een goede opleiding, moet ik zeggen. En toen heb ik tijdens die opleiding, daar zaten dus allemaal mensen met een migratieachtergrond, die zaten op die opleiding, waaronder Yvette Forster, waarmee ik later dat programma ben gaan maken. En nog meer mensen. Maar al die mensen die spraken niet echt heel goed en vloeiend Nederlands. En dat deden Yvette en ik wel. Dus als wij op die opleiding programma's gingen maken, weet je wel, zogenaamd televisie, tijdens die opleiding, dan leer je programma's maken. Toen vroeg iedereen Yvette, of ze vroeg mij om het te presenteren. En zo ben ik eigenlijk van programmamaker naar presentator gerold. Snap je? Dus Yvette en ik werden de presentatoren van al die programma's, omdat we simpelweg een redelijk woordje Nederlands spraken. En iedereen wilde graag vlot sprekende presentatoren hebben. Dus zo ben ik eigenlijk erin gerold. En op een gegeven moment heb ik een paar... Ja, dat is wel een verhaal. Want formeel werden die banden... Want het was toen nog bandentijd. Werden die programma's opgenomen op banden. Maar je weet wat het probleem is met banden. Als je er 3 keer een kopie van gemaakt hebt, dan kan je het bijna niet meer zien. Ja, klopt. Toen de VS-banden, de DAP-banden, dan wordt het sneeuw. Dat zag er dan niet meer uit. Dus wat heb ik gedaan? Ik heb van de originele banden, die we altijd terug moesten zetten in de kast van de opleiding, daar heb ik kopieën van gemaakt. En ik heb die kopieën teruggelegd in de kast en ik heb de originele gehouden. En toen de opleiding afgelopen was, toen heb ik van de originele banden programma's gemaakt die ik op de Amsterdamse kabel heb uitgezonden. Die was toen net aan het opkomen. Oké, dus een lokale zender. Een lokale zender. Ja. Die programma's waren toen op de lokale zender te zien. En op een dag, out of the blue, kreeg ik een brief van de VPRO. En die vroegen of ze die banden mochten zien. En ik zeg, de VPRO, mijn banden zien, hoezo? Weet je? En toen
zeiden ze, ja, we sturen een koerier om die banden te halen. Ik zeg, een koerier? Er was nog nooit iemand die een koerier ergens voor gestuurd had. Behalve de Belastingdienst en de Ja. politie, weet je. En nou ja, die banden werden opgehaald. En de rest is history. En toen tekende Yvette en ik tekenen een contract bij de VPRO. Ja. En we tekenden een contract voor 35 programma's. En dat maakte mij in één klap, was ik meer waard dan Sonny Siloy. Want 35 keer 80.000 euro, dat was 2, nog wat miljoen euro was dat. Weet je wat ik bedoel? En Sonny Siloy was naar, wat was het, ergens in Frankrijk was hij gaan voetballen. Sonny Siloy was een verdediger van Ajax. En die was weggekocht door, ik dacht Auxerre of zo, ik weet niet meer, een van die Franse clubs. En die hadden maar 1,5 miljoen betaald. Dus ik was plotseling meer waard dan Sonny Siloy. Ja. Maar we hadden de ballenervaring om programma's te maken. Dus we begonnen. Maar ik heb onlangs een sleutel gekregen, een code, waarmee ik in het archief van de NOB kan rondstruinen. Een digitale sleutel of een digitale sleutel, ja. Ik kan hem helaas niet doorgeven op papier. Want hij zit echt op mijn IP-adres zit hij, en daarmee kan ik dus gaan rondkijken. Ja, ik moet je heel eerlijk zeggen, Lutson, ik kijk naar die programma's en die getuigen van een charme die ik daarna nooit meer gezien heb op de Nederlandse televisie. Ik heb toevallig vandaag mijn ex-werkgever gebeld en gezegd, wauw, we waren toen echt onze tijd echt ver vooruit. Klopt, en daarom wil ik je even onderbreken. Want je hebt 2 punten waar ik wil op reageren voordat ik het vergeet. Je zei net 80.000. Ja, dat was het uurbedrag. Wauw, dat bedoel ik. En toen wist je al wel van investeren. Ja, nee, ik had de ballen verstaan. Ik wist ook niet dat het zoveel geld was. Om precies te zijn, was het 79.000 euro. Maar je hebt het niet allemaal opgegeten, hè? Sorry dat je... Het was, ja, nee, wacht even. Het was niet alleen voor mij, hè? Oké. Het was niet voor mij. Ik bedoel, het uurbedrag om televisie te maken, dat was toen 79.000 euro. Ik heb een goede boterham eraan overgehouden. Want ik zelf verdiende op dat moment 7.500 gulden per maand. Ja. En dat was in 1986, 85, 86. Was dat een enorm bedrag. Ja, precies. Weet je, dat was nu iets, als je het zou echt iets van 20.000 euro per maand zijn. Ja. Nou ja, ik heb ook goed geleefd. Ik had een huis op Ibiza, ik had een 4-wheel drive, ik had al mobiele telefoon. Het was al ingebouwd in zo'n KLM-koffertje. Dus ik heb goed geleefd. Ik heb echt goed geleefd. En vroeger had je ook, kreeg je ook rente op de bank. En investeren hadden ze mooie regelingen, maar het is allemaal over. De regering pakt alles nu van ons. Dus ik hoop dat je een paar real estate opzij hebt gezet. En zo. Nee, dat heb ik niet gedaan. Ik heb altijd geïnvesteerd. Dat is nou jammer. Ja, dat is waar. Maar ik bedoel, weet je wat het is? Alles wat je hebt, Ludo, kunnen ze je ook weer afnemen. Ja, dat klopt. Weet je, ik heb dingen gedaan, ik heb gereisd. Ik ben de wereld afgegaan. Hier zit een Surinamer voor je die kan zeggen dat hij over de Poolcirkel geweest is. Ja, heerlijk. Weet je, ik ben getrouwd in Bali. Ik ben in Senegal geweest. Ik ben in Kroatië geweest. Ik ben in... nou, ik kan het zo gek niet bedenken. Nou, ik hoor het al. En ik ben er al geweest, weet je. En ik heb mijn kinderen meegenomen, mijn gezin meegenomen. En dat kunnen ze me nooit meer afpakken. Dat klopt. Dus dat heb je allemaal. Dat is ook ervaren rijker. Ik ben ervaren rijker. Dat is ook een stukje rijkdom. Nog een andere punt. Je hebt aangegeven de taal. In ieder geval, jij in Yvette was wel bespraakt. Laat ik maar in eigen woorden zeggen. Want dan kan je niet naar papegaaien. Daar wil ik je voor bedanken. Want toen ik in 1986 hier in Nederland kwam en heel veel mensen van Curaçao.
gingen we vooral naar Lagerhuis kijken en naar jou en Yvette, prachtige vrouw om te zien. Fantastisch. Ik moet je zeggen dat En Yvette, die heeft wel toen nog Antilliaanse roots. precies. Want Yvette komt, meen ik, van Aruba. En ja, haar papiamento is beter dan de mijne. Maar zij is wel een Moxialese, toch een Moximetti? Nou, nee hoor. Haar moeder is zwart en de vader is ook zwart. Nee, maar ik dacht van dat ze een band had met Suriname ook. Jawel. Dat Oh, bedoel ik met dat een bedoel je meng- met Moxie een Mitti. meng- ja, een Ja, mengelmoes, zeker. Ja, dat Zeker. bedoel ik. Sterker nog, in de Surinaamse hiërarchie, Ja. weet je wel, van de binnenlanden, zou Yvette een gravin zijn. Want haar opa, of de broer van haar opa, ik weet niet helemaal precies hoe het zit, maar dat was Gramang Forster. En dat was een van de stamhoofden van het binnenland van Suriname. En daar is Yvette een soort achterkleinkind van. En dus als ze hier in de hiërarchie gezeten had, dan was ze misschien wel een gravin of een barones geweest, weet je wel. Een van die mensen daarboven. En daarom ben ik ook blij, want Yvette doet hele goede dingen. Zij organiseert het Kitty Kotti Festival en ze organiseert het Kwaku Festival en ze organiseert het Reggae Lake Festival. En ze is altijd nauw betrokken bij de Black History Month. Dat is heerlijk, ja. Precies. Ja. En dat is fijn om te horen, maar we gaan je ook niet tekort doen. Want in mijn tijd gingen alle jonge vrouwen naar jou kijken. Want het was heel speciaal. Het was niet makkelijk om in het bedrijfsleven terecht te komen. Maar je was op tv met dreadlocks. Ja. Dus je hebt wat deuren neergetrapt. Want dat was niet mogelijk dat je met dreadlocks overal kwam. En je hebt het wel voor elkaar gekregen. Dankjewel. Ik was concessieloos. Ik vond, en ik vind nog steeds, ik heb nu toevallig geen petje op. Maar meestal, wanneer je mij op televisie ziet, 9 van de 10 keer heb ik een pet op. En dat hoef ik niet te doen. Maar dat doe ik wel. En de reden waarom ik het doe, is omdat ik wil laten zien dat mannen, zwarte mannen met een petje op, die kunnen net zo goed meepraten over de situatie in het Midden-Oosten. Of ze kunnen net zo goed meepraten over het waterprobleem. Of ze hebben ook een mening over het Midden-Oosten. En ze weten wie Donald Trump is. Weet je wat ik bedoel? Wij kunnen over alles praten. Of we nou dreadlocks hebben, of een petje op hebben. We zijn niet beter dan wie dan ook, maar we zijn ook niet minder dan wie dan ook. En dat is wat ik altijd gezegd heb. En dat is wie ik ben en dat is waar ik voor sta. Weet je, dat vind ik heel, heel belangrijk om dat uit te kunnen dragen. Zodat het niet alleen om mij gaat, maar dat ik een soort exemplaar ben van... In ieder geval, dan ga ik je weer onderbreken voor... Want je hebt een x-aantal keren gezegd, eigenlijk wil je gezien worden als een programmamaker. Ja. En heel vaak wordt er dan toch gekeken naar jouw etniciteit. Ja. Maar aan de andere kant vinden wij, dan praat ik voor ons community even, dat naar jou kijken, hebben dat wel nodig. Nou, dat vind ik eigenlijk belangrijker dan het geld of real estate over te houden. Ik voel me altijd heel gevleid als mensen, zoals jij, dat net tegen me zei, van dat ik iets gezegd heb dat jij onthouden hebt. Want ik bedoel, ondertussen is het 2022, Ludo. Ja. En jij hebt iets onthouden dat ik... Wanneer zal het geweest zijn? 1986? 1987? Ik weet niet. Het is way back. Het staat nog op school. En dus dat ene zinnetje, dat is in jou gaan groeien. En daardoor zit ik nu bij jou in je programma. Dat is wat ik winst noem. Ja. Weet je, ik hoop dat ik mensen inspireer, jonge mensen inspireer om dingen te blijven doen. Kijk, het is heel, heel eenzaam, hè? Want als je een voorhoede mens bent, als je gewend bent voorop te lopen, dan loop je het risico dat je altijd ingehaald wordt. Uh-huh. Weet je, als je kijkt naar de voetballers,
Patrick Kluivert, of laat maar iemand nemen van dit moment, Bergwijn, ja, Steven Bergwijn, dat is geen betere voetballer dan Humphrey Mijnals. Weet je? Ik luister. Alleen Steven Bergwijn, die houdt er miljoenen aan over. En Humphrey Mijnals, die is niet heel rijk geworden. Maar ja, hij was wel de eerste die in het Nederlands elftal speelde. Of één van de eerste, weet je wat ik bedoel? Want hij speelde voor Elinkwijk. En hij heeft echt fantastische doelpunten gemaakt. Het is net wat je min of meer hebt gezegd, als je maar jezelf kan bedrijven. Ja. En ik moet zeggen, ik heb het niet slecht hoor. Ik heb het totaal niet slecht. Maar als ik vergelijk met wat de nieuwe mensen doen, wat zo'n Jan Dino Asporaat verdient, wat zo'n Jurgen Rijmond verdient, wat zo'n Aquasi verdient. Nou, dat zijn allemaal mensen die in deze tijd, daar zijn. Ik ben niet jaloers op ze, helemaal niet. Want ik weet dat een deel van ze op mijn schouders staat. En dat respect krijg ik ook wel. Dat snap ik. Dus jij bent de blueprint van heel veel mensen. En de reden waarom ik je ook heb gecontacteerd is aangezien ik heel veel mensen die van Curaçao en Suriname, die komen uit Amerika, Curaçao. En wat ik bij jou zie ik niet van bij hun. En ze hebben 10 jaar ervaring en dan komen ze in Nederland. Dan zijn ze bang voor de blanke man. Ze hebben niet hun hart op hun tong, net zoals jij. Maar als ze met een donker iemand moeten discussiëren, dan hebben ze een grote man van hier tot Tokio. Maar als de man gewoon met de vuist op tafel gaat, dan kruipen ze in een schulpje. En maar weet je wat het is? Ja, ik luister. Ludo. Kolonialisme is een groot ding, man. Kolonialisme. Weet je, we hebben 4 eeuwen lang hebben we moeten lijden onder het juk van kolonialisme, onder het juk van slavernij, onder het juk van dat wij zogenaamd minder waren. Dus het is een enorme strijd. En jij weet het. Jij studeert die dingen, weet je wat ik bedoel. Jij weet dat zwarte mensen koningen en koninginnen waren. Jij weet dat zwarte mensen in Afrika al aquaducten bouwden toen ze in Europa nog rauw vlees aten. Ik bedoel, jij weet dat hoe heet die, Hippocrates de vader van de geneeskunde is, want hij heeft het geleerd van een Afrikaan. Jij weet dat Alexander the Great not so great was. Weet je wat ik bedoel? Jij weet dat Hannibal, dat is iemand uit Tunesië, die is gewoon met olifanten over de Alpen getrokken en heeft de Italianen hun ass gekikt in hun eigen land. En ik ga je aanvullen. Heel vaak praten we over onszelf, alleen maar over de slavernij. Maar we waren al jaren voor Columbus al in Amerika, want we konden varen vanuit Mali, de Colmex. En de eerste universiteit is door Afrikanen in Europa gebouwd. Dus we hebben ook te maken over Songhai Empire. Ja. Dus dat zijn dingen wat we ook kenbaar moeten maken. Ja, niet alleen 100%. Bij onze community, maar ook bij de Nederlandse community. Ik vind dat soort dingen heel interessant. En vooral ook niet zozeer om te laten zien dat we beter zijn dan andere mensen, maar vooral om te laten zien dat we niet minder zijn dan andere mensen, weet je? En ik denk dat als je gewoon kijkt naar tastbare bouwwerken, zoals bijvoorbeeld de piramides. Precies. En heb je je wel eens afgevraagd waarom die neuzen van die sfinxen eraf geslagen zijn? Ja, dat heb ik ook begrepen, omdat ze dat niet, ze wilden niet dat we wisten dat van ons afkomstig is. Ja, weet je, onze neuzen, het waren onze neuzen die erop zaten. Dus die moesten eraf geblazen worden. Ja. En ik vind het heel belangrijk om te dealen met people with hair like us. Weet je wat ik bedoel? En ik vind dat echt heel belangrijk. Omdat, niet zozeer omdat mijn voorvaderen geleden hebben, maar omdat ik wil dat jouw kinderen en mijn kinderen
het beter hebben Ja, klopt. dan hoe wij het gehad hebben. Daarom vind ik het heel belangrijk om daarmee bezig te zijn. Ja. And you know what it is, Ludo? Racism, dat is een teamsport. Ja, Het is geen individuele sport, weet je. Het is geen tafeltennis dat jij alleen tegen het balletje staat te spelen. Het is een ism. Het is een systeem. Het is racism. Weet je, het is... wanneer dingen een ism zijn, dan zijn ze vaak teamsports. Ja. En de enige manier to beat a team is to build your own team. Yes. Weet je, en I think it's very, very, very important that we start understanding each other. Ja. Weet je, en het maakt geen bal uit of je nou van Curaçao komt, of van Suriname, of van Verwegistan, of van Timbuktu, of van voor mij part uit Hongkong. As long as you're a black man, you're an African. Pieter Tosh. Ja, Pieter Tosh. En dat heeft hij goed gezien. Hij zei het al, no matter nationality, you have got the identity of an African. Ja, maar voor mij, dat ga ik je aanvullen. Wat belangrijk is, dat wij in ieder geval onze geschiedenis weten. Ja. En dat we zorgen dat we samen economisch sterk worden. Dat is het begin. Vooral dat. En alles wat je verdient, zorgen dat we allemaal ondernemers worden. En voordat het verdiende cent wat we hebben, dat het tenminste 7 keer in onze community rondgaat. En daarna kan het naar andere community. En dat we een band gaan creëren met Afrika. En dat is ook de reden, want ik kom uit een Surinaamse dorp bij Curaçao. En ik heb opgegroeid met heel veel Surinamers en Portugezen. En daarom dacht ik van oké, dan ga ik met mijn broeder, Surinaamse broeder, even praten. Ja, man. En kijken wat voor informatie we kunnen uitwisselen. En dat is ook een mooie voor mij kans om te vragen, als ik in de toekomst iets wil vragen, dat ik bij jou terecht kan. Hey, vriend, je hebt mijn nummer. Je hebt mijn nummer. Bedankt daarvoor. En wat mij betreft mag je mijn nummer geven aan iedereen die mijn nummer nodig heeft. Weet je? Want ik bedoel, waarom heb ik anders een nummer? Maar ik zal zorgvuldig mee omgaan. Ja, maar no problem. Weet je, niemand kan me kwaad doen omdat ik alleen maar liefde heb. Weet je wat ik bedoel? Het maakt niet uit hoe je komt. Je gaat alleen maar liefde vinden, weet je. En that's it, weet je. Ik ben er voorstander van om zoveel mogelijk te delen. Maar het economische punt waar jij het over had, dat is heel belangrijk. Let's buy black. Weet je wat ik bedoel? Let's buy black. And nothing wrong with buying from other people, but if possible, let's buy black. Weet je, en want als ik van mijn zwarte neef of mijn zwarte nicht of mijn, weet je wel, koop, dan kan die zwarte nicht of neef of broer of buurman, die kan zijn kinderen voeden. Weet je wat ik bedoel? En die kinderen, als hij zwart is, dan gaan die kinderen ook zwart zijn. And that's the way we have to build our own community. En daarom moeten we ook, als we het over slavernij hebben, is het heel belangrijk om te weten dat we niet alleen slaven waren. Sterker nog, we zijn nooit slaven geweest. Ze hebben ons tot slaaf gemaakt. Precies. Weet je? En wanneer we zeggen kitty kotti, weet je wel, dan moeten we ook Ja, en we moeten die shekels die om onze polsen zitten, niet alleen is de kitty kotti en, hoe zei je, cabre cadena? Cabre cadena, is papimento. Kitty kotti Suriname, hetzelfde. Als we die kettingen... de shekel moet ook weg. Die shekel moet ook weg, weet je. Dan ben je echt vrij. Ja, dan pas worden we vrij. Dan worden we allemaal vergilliniseerd. Wat zei je? Vergilliniseerd. Dan worden we een soort gilly-koster. That's what I hope. En als ik dan ook een stuk kan worden van iedereen om me heen, then we create unity, you know what I'm saying? Yeah. En het is echt belangrijk dat we, kijk, wanneer we bijvoorbeeld zeggen, weet je wat het is, Ludo? Wij pakken dingen en we zijn er trots op dat we ze hebben, maar we denken niet goed na. Wij denken heel vaak na over dingen. En dat is, dan zijn we eigenlijk, als je
goed luistert, dan hoor je dat nadenken. Dat betekent dat het al gebeurd is. Je denkt, klopt. Je loopt erachteraan. Dus wat we zouden moeten doen als zwarte community, is dat we niet meer nadenken, maar dat we vooruit denken. Ja, klopt. Dat we weten wat er gaat gebeuren. We zien in de verte een bocht aankomen. Dan weten we, oké, nu moeten we gas terugnemen, want anders vliegen we uit de bocht. Weet je? Want anders zijn we al uit de bocht gevlogen en dan gaan we nadenken van, hoe komt het dat we uit de bocht gevlogen zijn? En dan is het al te laat. Vooruitdenken is van essentieel belang. Want anders gaan we niet vooruitkomen, weet je. En zolang je nadenkt, zitten we in de achteruitmodus. Dus dat moeten we niet doen. En ik denk dat we alle krachten die we kunnen bedenken, mannen, vrouwen, kinderen, iedereen die kan meedenken, die moeten we serieus nemen. En hoe had je dat in gedachten, vooruitdenken? Nou, weet je, ik ben een mediamaker. Ik ben een programmamaker. En ik kan niet op ieder gebied meedenken. Economen moeten nadenken over de economie. Doktoren moeten nadenken over onze geestelijke en lichamelijke welzijn. Piloten moeten vliegtuigen besturen. En winkeliers moeten verkopen. Dus iedereen moet gewoon goed worden in waar die persoon goed in is. En ik roep iedereen op, want ik bedoel, black people are brilliant people. And, let's have the people die iets kunnen op de juiste man, de juiste vrouw op de juiste plek. Ja, dan komen we er wel. En dat beaam ik ook, black people, brilliant people. Waarom? Want we presteren, ondanks dat we onder druk wordt gezet. Het is te vergelijken met voetbal. Als je je continu moet verdedigen en toch ga je vanuit die verdediging een doelpunt maken. Dan ben je Atletico Madrid, je weet toch? Dus, maar wat ik eigenlijk zit te denken van vooruitdenken. Als ik je mag aanvullen. Ik denk dat ieder in ieder geval moet weten waar ze vandaan komen. Ja, belangrijk. Geschiedenis is, want we hebben over de piramide, dan hebben we over de Nubians, dat zijn wij. We hebben over de Washita people en de Colmex, dat zijn wij. We waren al in Amerika. De piramides die je in Egypte ziet, dan zie je de replica's daar in Zuid-Amerika. Daar gingen ze om eten, om te ruilen. Kunst. Ja. En de kunst van Nigeria, die zit in Engeland, het museum van Engeland. Dus al die dingen moeten we in ieder geval een stukje van onze geschiedenis weten. Ja. In ieder geval zorgen dat we financieel goed in elkaar zitten. Zeker. En weten dat we niks hebben wat in controle zijn. Dus je huis is niet van jou, het is van de bank. Ja, we moeten kunnen betalen. En ook al heb je het afbetaald, het is niet van jou, het is van de belasting. Want als je het niet betaalt, dan lig je op de straat. Ja, precies. Weet je, alle tastbare op deze wereld was er al voordat wij kwamen. En het gaat er nog steeds zijn wanneer we weg zijn. Precies. Dus het is echt idioot om elkaar af te maken voor bezit. Ja, weet je? Want dat gaat niet werken, weet je wat ik bedoel? En ik denk dat wij zwarte mensen moeten ook leren let op wat ik ga zeggen, onze seksuele driften in de hand te houden. Weet je, wij zijn heel snel jaloers. Waarom kijk je naar mijn vrouw? Weet je wat ik bedoel? Of tegen die vrouw. Waarom dans je zo met die man? Weet je, waarom kijk je zo? Kom, pak je tas, we gaan naar huis. Weet je wat ik bedoel? Of we schieten elkaar dood omdat onze zuster een relatie heeft met een man die we niet zien zitten. We schieten elkaar dood omdat onze vrouw een keer gevreden heeft met een broeder die we ook niet zien zitten. En ik zit hier niet om de vrije seks te prediken of zo. Maar ik denk wel dat we manieren moeten vinden dat we niet steeds alles wat we hebben afbreken.
Weet je, als je kijkt naar die witte mensen, dan die witte man zegt, oké, so you slept with my wife. Oh. How are you going to pay me? Weet je wat ik bedoel? Wat ga jij voor mij doen? Ga ik met jouw vrouw slapen? Of ga je me betalen? Ga je voor me werken? Weet je, ze regelen het. Het is gewoon zakelijk. Het is business. Het is gewoon zakelijk, het is business. Dat is de manier waarop ze hun steden, hun rijkdom, hun culturen opbouwen. Maar als wij zeggen, hey, Mokiri, is dat zo, weet je wat ik bedoel? Ja, ik maak je dood, you know what I mean? En vaak gebeurt dat ook. En dan krijg je een soort van black-on-black crime. Terwijl dat ding leeft en laat leven is. Maar het is een heel mooie bruggetje wat je nu zegt. Want ik heb ook een stukje van jou gezien. Dan moet ik even gaan spieken waar het ook was. Dat is met de Yernas en Baba Yaga. Dat is 2017, 13 juni. 2017, je was in gesprek met Baba Yaga en Yernas. En toen begon Baba Yaga over de look. Over de? De look. En dat voor de kinderen, dat de kinderen geen eigen mening hebben. En Yernas zegt van, dat hij dat niet meer kan verdragen. Ik zeg het even met eigen woorden, maar ik kan hem niet naar papegaai. Ja. Dat we dat verheerlijken, dat we onze kinderen slaan. Ja, ik moet zeggen, ik ben het heel vaak oneens met Yernas. Maar ik geef hem wel gelijk dat slaan, dat is echt, iedereen die slaat, beschadigt. En daarom, sorry dat je onderbreekt, dat is precies het punt wat ik wilde maken, want je noemde heel veel punten. En wat ik nu ga zeggen, dan moet ik excuses aanbieden aan de witte mensen. Het is niet dat we alle schuld aan hun willen geven. Maar ik heb in ieder geval begrepen dat het een stukje te maken heeft met slavernij. Dat onze voorouders hebben gezien hoe we dan in elkaar geslagen werden. De Willie Lynch stuk, als je dat leest, dan zie je Making of the Slave. Dus dat hebben we overgenomen. Dus we zijn zogenaamd bevrijd, want we waren voor dat gedoe altijd vrije mensen geweest en daarna werden we tot slaaf gemaakt. En daarna zijn we allemaal gebrainwashed. En dus we weten niet het beter, want we werden als beesten behandeld. Ja, en daarom zei ik toch ook van, wanneer we zeggen, wat was het, Cabricadena en Kitikoti? Kitikoti is hetzelfde. Kitikoti en Kibra Ekadena. Kibra Ekadena. Kibra Ekadena. Ja. Oké, Kibra Ekadena. Weet je, dan zeggen we moeten die shackles afgooien. Weet je, we moeten dat soort dingen uit onze systemen halen. Weet je, vroeger werden we gebrandmerkt. Net als koeien. Ja, net als koeien. En sommige van ons brandmerken zichzelf nog steeds. Omdat alleen dat brandmerk zit dus niet meer op je huid, maar het zit op je geest. Weet je, sommige mensen geven hun kinderen niet te eten, omdat ze zo nodig een Louis Vuitton tas moeten hebben. Terwijl dat merk van Louis Vuitton is niets anders dan een brandmerk op je ziel. Die V van Nike, want als je geen Nike dit hebt, dan is het niet goed. En of dat het nou een Adidas of een Dolce & Gabbana, dat zijn allemaal het zijn merken, maar het zijn ook brandmerken. En ik zeg, laat die dingen weg en stop het geld in de educatie van jezelf en van je kinderen. Weet je wat ik bedoel? Of in eerste instantie voor je kinderen en als mogelijk voor jezelf. Neem je vrouw een keertje mee uit eten. Weet je wat ik bedoel? En zorg dat ze goed is, want ze doet goed werk. Ze voedt de kinderen op. Of ze heeft zelf een baan, weet je wat ik bedoel? En draagt bij aan dat ding. Maar zorg dat je relatie goed is. En investeer daarin in plaats van een stel gimpen die in plaats dat ze €25 kosten, kosten ze plotseling €300. Omdat er weet ik veel wat op staat. Weet je? Maar Gili, ik moet wel even eerlijk met je zijn. Ik denk dat we niet goed opgevoed zijn. En het gaat niet alleen om onze community, de kleurlingen, de donkere, zwart, laat ik maar gewoon zeggen. En op school leren we niet over economie, over investeringen en zo.
Dus meestal als je een baan krijgt, dan maak je het geld op. Je koopt een huis, je trouwt, je hebt een auto en een hond. Dat is het. En Ja. je werkt en dan ga je met pensioen. De Ja. andere mensen die het licht hebben gezien, die zijn dan tijdig, ze beginnen met investeren, 20 jaar, want ik ken een paar. Ik heb het licht laatst gezien, dus ik moet keihard werken Ja, voordat ik ik met ook. pensioen ga. Ik ook. Helaas, maar ik heb Ja. een paar heren leren kennen, een dame van 36, die zijn klaar. Die doen Ja. alleen maar wat ze leuk vinden. En dan pas ga je dan induiken in de geschiedenis, in Ja. historie, dan kan je je anders verder ontwikkelen. Ja, Want ik als zelf. Ik zelf, ik denk voor mezelf dat ik nog wel een tijdje te gaan heb hier op deze aardbol. De enige reden waarom ik dood zou willen zijn, is omdat ik wil mijn kinderen niet overleven. Ik wil mijn kinderen niet hoeven begraven. Niet één van ze. Dat is ook een mooi bruggetje. Ik laat je vooral afmaken. Ja, dat is voor mij zo onduidelijk. Maar other than that, I'm fit for fight. Weet je wat ik bedoel? Ik ben voorlopig nog wel hier op deze aardbol. Want ik denk niet dat mijn kinderen ook heel snel zeg maar een overgang zullen maken. Dus ik ben hier nog wel een tijdje. En ik moet gewoon de dingen doen die ik doe. En media maken, zoals vandaag met jou. Morgen zit ik de Oscar de Leon ga ik regisseren. Oscar de Leon. Ja, die ga ik regisseren. Salsa King. Ja, op Kwaku. Hij treedt op Kwaku en wij maken een registratie daarvan. Dat is wat ik aan het doen ben. De dag daarna zit ik, het weekend daarna zit ik op Kwaku en dan doe ik iets met het masterplan. Dus ik blijf wel media maken. Ik blijf films maken, radio maken. En ik gebruik heel veel internet daarvoor. En hoe is je Spaans? Cuando necesario, yo puedo hablar todas las lenguas del mundo. Es verdad. Entonces podemos seguir en español, entonces. No. Es mejor que nosotros hablamos en holandés. Ok. Seguimos en holandés. Mita signami papiamento también, ¿no? También. Oké, dan kan ik je wel een keer leren, papiamento. En muena di casao ta hopi neti ombe. Maar zo dankjewel. Ja. En wat ik ook wilde vragen, want dat was een mooi bruggetje, want je zei, je wil niet naar de genenzijde gaan eerder dan je kinderen. Ik zeg het in eigen woorden. Nee. En ben je een spiritueel mens? Ik ben een heel spiritueel mens. Ik ben niet religieus in de zin van dat ik een dogmatische religieuze stroming volg. Dus ik ben christelijk opgevoed. Ja. Ik ken de Bijbel ook goed. Ja. Weet je? En ik weet wat erin staat. En daarom weet ik ook dat het door mensenhanden geschreven is. Maar ik respecteer ieder mens en ieder geloof. Als jij tegen mij zegt dat Coca-Cola flesje is mijn God, dan ga ik met dat Coca-Cola flesje om alsof het jouw God is. Ja. Want het is niet aan mij om te bepalen wie je moet volgen. En het is niet aan mij om te bepalen wie God is. Weet je, ik heb mijn eigen manier van met spiritualiteit omgaan. En de mooiste groet die er is op deze aarde, dat vind ik deze. Namaste. Aha, het goddelijke in mij groet het goddelijke in jou. Klaar. Ik heb mijn werk gedaan. Ja. En respectvoller dan dat kan ik niet zijn. Ik voel me goed thuis bij het boeddhisme. Weet je, omdat daar kan ik me wel in vinden, maar ook daarvan ben ik niet echt een aanhanger. Ik ben ook geen aanhanger van de Rastafarians, waar ik me wel ook goed thuis bij voel. Ik ben geen christen, maar ik vind dat de christenen hartstikke mooie dingen hebben. Ik vind dat de islam mooie dingen heeft. Ik vind Winti fantastisch. Weet je, ik respecteer iedereen in zijn eigen spiritualiteit. En wat dat betreft ben ik een soefist, weet je.
Soefis, wil je dat nader toelichten? Nou, het mooiste, de beste manier waarop ik dat kan uitleggen is, er is een man en die komt te overlijden. En nadat hij overleden is, komt hij bij de hemelpoort en hij klopt aan. En hij hoort dus aan de andere kant een stem en dat is blijkbaar God. En God zegt, wie is daar? Waarop die man zegt, ik ben daar. Waarop God zegt, nou ga maar weer weg, want er is geen plek hier voor ons beiden. Okay. En die man denkt, huh? Hoe kan dat? De hemel is zo groot, hoe kan er geen plek voor mij zijn? Wat is dit? Weet je? En hij gaat weg en hij zwerft als geest. Een van die magische getallen, weet je wel. Hij zwerft 40 jaar en 7 weken en zoveel uren. Zwerft hij rond als geest over de werelden en de hemelden. En hij zweeft daartussenin, want hij kan geen rust vinden. En op een gegeven moment heeft hij het antwoord. Hij gaat terug en hij klopt nog een keertje aan. En God zegt, wie is daar? Waarop die man zegt, jij. En toen zei God, kom maar binnen, want je hebt het begrepen. Er is geen verschil tussen mij en jou. En daarom ben ik respectvol naar ieder ander levend wezen. Weet je, want het is goddelijk. Alles wat leeft is goddelijk. Alles. Weet je? En of het nou een boom is, of dat het een hond is, of dat het een mier is, of dat het een van die vervelende muskieten is. It is God. Otherwise it should not be there. Ja, weet je? Ja, en zeker als er mensen zijn zoals jij en ik die kunnen communiceren met elkaar. We are God. Weet je, you are God, I am God. Or at least we are a part of God. Weet je? En we are all one. Weet je, er zijn niet twee van ons. Nee, alles wat ik jou aandoe, dat doe ik mezelf ook aan. En als meer mensen dat zouden weten, dan zouden we niet trappen in die verwarrende nonsens die er om ons heen gebeurt. Weet je, je moet goed begrijpen wat er gebeurt. Want het punt is, als je een yin hebt, heb je ook een yang. Ja. God kan niet bestaan zonder de duivel. En andersom. En andersom, de dag kan niet bestaan zonder de nacht. Je hebt altijd een tegenhanger. En als je wil dat die tegenhanger macht over jou krijgt, dan moet je vooral verward raken en niet weten wat je zelf bent. Then he or she or whatever it is going to take over. Daar is het. En as long as you're positive, als je positief geladen bent, maakt het niet uit of je een christen, een moslim, een atheïst of whatever bent. Als je positief geladen bent, you're part of the good side. Ik snap hem. Dus er is een one-liner in Engels. I am that I am. Exactly. Yes, alright. Exactly. Dus ik begrijp het nu. Ja. En geloof je ook in reïncarnatie of is dat te ver gaan? Want qua numerology ben je nummer 7 voordat je antwoord geeft. Nou, ik luister naar je antwoord. Oké, weet je wat het is? Ik sluit het niet uit. Wat dat betreft ben ik behalve soefist, ben ik ook een agnost. Weet je, het woord gnostici, het woord gnost betekent weten. Weet je? De gnostici zijn de mensen die het weten. Zo heb je paragnost. Ja. Je hebt glasnos. Weet je wat ik bedoel? Ja. En ik ben de agnost. Ik weet het niet. Oké. Dus als je aan mij vraagt, bestaat God? Dan zeg ik, het kan. Het kan. Ik sluit het niet uit. Dus als je aan mij vraagt, geloof ik in reïncarnatie? Nou, ja, ik sluit het niet uit.
Het is niet onmogelijk. Ik weet niet of dat echt zo is, dat weet ik niet. Maar ik hou er sterk rekening mee dat dat kan. Ja, en je numerology zegt dat je in ieder geval op zoek bent naar wijsheid. En in alles zoek je de waarheid. Alleen maar. Ja. Alleen Klopt maar. dat een beetje? Dat klopt 100%. Als het niet waar is, is het niet echt. En als het niet echt is, is het vals. Als iemand tegen jou zegt, hé, stap in die lift. Stap in dat gat, dat is een lift. En het is niet waar. Jongen, dan stort je naar beneden in een gat. Dat gaat heel veel pijn doen. Je weet wat ik bedoel, toch? Klopt. En daarom ben ik heel erg van de waarheid. En dat is ook de reden waarom ik in mijn relaties altijd goed ben. Want als mijn vrouw mij vraagt, met wie heb je gisteravond geslapen? En ik heb met iemand anders geslapen. Dan zeg ik, je kan me die vraag beter niet stellen. Want je mag niet liegen. Ik ga niet liegen. Ik ga je de waarheid geven. Dus als je me die vraag stelt, dan moet je ook antwoord. weten. Ja, je gaat een antwoord krijgen. En heel vaak zal dat zo zijn dat, ja, ik was gisteravond gewoon mezelf. Ik was met vrienden voetbal aan het kijken. En dat is dan ook waar. Ja, en weet je wat het lastige is van liegen, Ludo? Je moet nadenken wat je hebt gezegd. Juist! Daarom ben ik er ook... Je moet gaan nadenken. Je moet gaan onthouden waar je over gelogen hebt. I can't do that, man. Ik kan alleen maar echt de waarheid... dat is het voor mij. En nog een punt. Ik zie dat de samenwerking tussen de Surinamers en de Caribisch-Nederlands heel goed gaat. Want ik zie John Leerdam en heel veel mensen van Curaçao bij jou. Hopsa. Remy Sambo. Ja, precies. Edcilia Rombly. Gerard Red Wijngaarden. Heel veel. Weet je, ik maak geen verschil tussen mijn mensen. Ja, precies. En vandaag heb je me ook min of meer geholpen met het programma om je kennis te delen met mijn publiek. Nou, nogmaals wat ik in het begin al zei. Ik voel me heel vereerd dat je me hebt opgezocht. En dat je me deze gelegenheid geeft om tijd met je door te brengen, weet je. I feel flattered, weet je. Het is, dank jou. Mijn dank dat jij mijn uitnodiging hebt geaccepteerd. En ik heb me niet eens voorgesteld aan het publiek. Mijn naam is Lutson Haddox. Beter bekend als Elsie Haddox. Dat heb ik niet gedaan, want ik dacht van vandaag hebben we een ster. Ik laat hem even shinen. En aan het einde, want dat hebben we nodig. Thanks for the opportunity. Jouw shine. En ik ga je een lastige vraag stellen. Oké. Want ik kijk af en toe naar je Facebook kanaal. En ook Hopsa. En je hebt 2 dames in jouw programma, Yvette en Peggy. Je wordt niet gespaard door de dames. Nee. Zijn pittige dames. Peggy en Yvette, die als ze me de gelegenheid krijgen, dan pakken ze mij. Weet je wat ik bedoel? Maar het is liefde. Het is pure liefde. Je bent een beetje sadistisch aangelegd. Nou, ik weet niet of ik sadistisch ben. Ik ben een beetje hardleers. Want ik zou moeten weten dat ik bepaalde dingen niet met hun moet bespreken. Ja. Maar toch, weet je wat ik bedoel. Maar het zijn mijn zusters, hè. Ja, het zijn mijn zusters. Ja. En dus, ik weet dat als ze me hard aanpakken, dan pakken ze me niet alleen hard aan om mij pijn te doen, maar ze pakken me aan om mij beter te maken. Of om in ieder geval om mij te trainen om te blijven geloven waar ik in geloof. Ja. Nee, het is liefde. Je stel je kwetsbaar op. En absoluut, als ik ernaar kijk, dan denk ik van, ik hoor heel vaak dat de Surinaamse dames pittig zijn, maar ze hebben heel veel overgehouden van de Afrikaanse cultuur. Vroeger waren de Afrikaanse vrouwen, de kings en de strijders in zingen. Dat is zeker van de naam. Die waren echt strijders. Ja, dus zeker. Ze maken geen grap. En het is in Afrika vroeger, als ik al de boeken mag geloven die ik heb gelezen, dat waren gewoon de baas in huis. En absoluut.
Dus dat wil ik Absoluut. even zeggen. Dus ik vond het prachtig om te zien dat je de legacy... Ja, ik laat het over me heen komen. Het is mooi om te zien. En wat ik merk is, wat kan je ons leren? Want je zit al een tijdje, je bent al een tijdje bezig als presentator op tv en nu Ja. op de social media. En voor mezelf denk ik dat we richting blockchain gaan. Mhm. Wat zijn de verschillen die je hebt gezien vanuit kabel-tv naar intranet en toekomst als je al naar hebt gekeken naar NFT's? Kijk, weet je wat het punt is? Als je op nationale televisie gaat werken hier in Nederland, Mhm, dan heb je altijd een werkgever boven je zitten. mhm, Als jij voor de VPRO werkt, dan ga je VPRO-taal moeten spreken. mhm. Weet je, als je voor de NTR werkt, ga je voor de NTR-taal moeten werken. Als je voor de NCRV werkt, ga je NCRV-taal moeten praten. Klopt, ze hebben een policy, ja. Ja, en als je op internet werkt, kan je je eigen taal praten. Mhm, En tegenwoordig is de gemiddelde telefoon. Hè? Ik heb een Android-phone. Ja. Weet je, ik heb een Android-phone. En dat ding is zo goed dat ik kan daar alles mee. En een gekraakte versie van, of een gehuurde versie moet ik eigenlijk zeggen, van Adobe Premiere. mhm, En je komt een heel eind. Je komt echt een heel eind. En ik raad iedereen aan om jezelf te gaan... do yourself a favor, educate your mind. yes. Zorg dat je de regels van de journalistiek handhaaft. Een verhaal heeft altijd meerdere kanten. Weet je? Dus zorg dat je, ook al wil je die kant niet gebruiken in het verhaal dat je maakt, zorg in ieder geval dat je die kant kent en dat je hem goed kent. Want anders gaan mensen je inzetten. Mensen gaan zeggen, ja, dit is wat er gebeurd is, dit is wat er gebeurd is en dit is wat er gebeurd is. En als jij er als klakkeloos achterna loopt, dan ga je misschien verkeerde boodschappen overbrengen. En dan breng je dus niet de waarheid. Ja. En ik zeg niet dat de waarheid bestaat, maar in ieder geval de waarheid die voor jou werkt, die gaat dan ook niet echt zijn, omdat je niet goed geïnformeerd bent. Dus het is van belang om jezelf te informeren. Heb respect voor wie er tegenover je staat, hoe anders die persoon ook mag denken. Weet je? Als ik de kans krijg om met bijvoorbeeld Wilders te praten, dan ga ik niet zeggen, wat ben je voor een lul? Weet je, ook al denk ik dat wel. Weet je? Ik ga dat niet zeggen. Wat ik wel ga zeggen is, meneer Wilders, hoe komt het toch dat u zo anders denkt dan ik? Wat is het dat u ziet dat ik niet zie? Weet je? En dan krijg je een gesprek. Dan krijg je een gesprek dan krijg je meer informatie. En misschien zitten daar wel dingen in die voor jou bruikbaar zijn. Maar Ik weet je dat je, sorry dat ik je onderbreek, dat je heel veel overeenkomst hebt met Wilders? Ja, waarschijnlijk. Dat je zeker bent dat je je niet uit de veld laat staan, want Wilders staat wel voor iets. Jij ook? Ja, ik bedoel, het is niet voor niemendal dat die man in zijn uppie half Nederland bij de ballen heeft. En één ding... Gelukkig is er ook nog een andere helft die hem bij de ballen heeft, maar dat maakt niet uit. Ja, maar één ding, ik stel op prijs van Wilders. Hij zegt wat hij denkt, de anderen zijn hypocrieten. Ja. Dan weet je wat je aan hebt. Dus dan stel ik meer op prijs iemand die zich zo uit en achterbaks doet alsof ze je vriend is, terwijl dat niet zo is. Ja. Ja. Dus alles, not everything is helemaal slecht. Dat is wat ik wilde zeggen. Wat ik al eerder zei. If there's a yin, there should be a yang somewhere. Ja. You know? En net wat ik zeg, wees respectvol naar iedereen. En de tip is, doe je homework, weet je wel. Ga uitzoeken wat het is voordat je daar naartoe gaat, zodat je goed beslagen ten ijs komt. Dat is een goed tip voor ons die in ieder geval televisie wil gaan maken. Ik wil je ook vragen van hoe ben je tot het idee om Fuck You te gaan doen? Fuck jou. Dat vond ik echt een gedurfd en heel pittig.
Ja, nou weet je wat het is? Ik zeg namelijk niet fuck jou met F-U-C-K. Ja, klopt. Het is Dat zeg ik F, niet. Ik ja, zeg fuck jou. ja, klopt. K, F-O-K-J-O-U. J-O-U. Ja, klopt. Fokken, een van de betekenissen van het woord fokken, is opvoeden. Mhm. Weet je? Precies zoals dat je een hondenras kan Ja, zoals je honden fokt, weet je ja. wel. Je Mhm. fokt een hond zodat hij eerst een straathond was en later is het een politiehond. Mhm. Snap je? Je leert hem iets. Mhm. En eigenlijk dat is de catch ervan. Ik zeg tegen die mensen, fuck jou. En dat betekent, ga jezelf iets leren. Ja, oké. Maar ik merkte dat een hele hoop mensen dat andere fuck jou bedoelden. En daar speelde ik natuurlijk wel een Ja. beetje mee. Maar toen het een soort foefje werd, mensen gingen aan mij vragen: hey, maak een fuck jou over die, of maak een fuck jou over dat. Toen dacht ik, ja, maar het is geen trucje. Alles wat ik Mhm. zeg in die fuck jou's, dat meen ik. En dat komt uit mijn hart en dat Ja. komt uit mijn hoofd. Ik heb erover nagedacht. Ja. En mensen waren ook bang. Mensen waren ook bang. Dus ze waren Ja. bang dat ze een fuck jou aan hun broek kregen. Ja. Maar tegenwoordig doe ik hetzelfde, maar doe ik het iets minder. Ja, ik snap het. Wat ik heel leuk vond en heel educatief vond, is die van 29 juni 2017. Oh, Over wauw. Kitty Kotti. Oh, oké. Echt uitleggen waarom dat belangrijk is. Ja. En je hebt het ook duidelijk gemaakt van dat de Westelingen gaan vragen waarom wat belangrijk is. Toen heb je ook Duitsland, de Tweede Wereldoorlog erbij gehaald. En met cijfers erbij, hoeveel Afrikanen zijn vermoord. En in de Tweede, dus dat was een hele mooie fuck jou. Dus een hele prettige opvoeding. En die zal ik hier onder zeker plaatsen. Oké. Nice. En ik wil iedereen vragen, ook de Westerlingen, niet alleen donkere mensen, om dat te gaan zien. Want het is leerzaam. Want wij zijn niet de donkere mensen alleen degene die gemanipuleerd worden door degene die ons de verkeerde informatie willen geven. Maar ook onze witte broeders. Want ik heb een paar witte broeders waarmee je goed kan opzitten. Af en toe discrimineren ze, maar dat is onbewust, omdat het met de paplepel is ingegoten. Het is onbewust. Ja. Nou, weet je wat het punt is? Dan ga ik het uitleggen. Dan heb weet je wat het punt is, Luzo? Ik luister. Ik maak geen onderscheid tussen zwarte mensen en witte mensen. Weet ik. Ik maak wel onderscheid tussen zwarte systemen en witte systemen. De isms. Ja. Weet je? I don't judge a person by color. or the ethnicity, weet je, dat is het punt niet. Ik heb kinderen met een witte vrouw. Ja, ik ook. Weet je? En omdat ik kinderen heb met een witte vrouw, weet ik dat ondanks het feit dat zij wit is in haar etniciteit, weet ik dat haar kinderen zwart zijn. Ja, en dat klopt. maakt haar een zwarte moeder. Ja, klopt. And don't touch her children because she will eat you. She will eat you alive. Het maakt niet uit hoe groot je bent. Als je aan haar kinderen komt, gaat ze je opeten, vriend. En daarom wil ik ook tegen witte mensen zeggen dat wanneer ik uithaal, ik niet uithaal naar witte mensen, maar naar witte systemen. Omdat die witte systemen heel verderfelijk geweest zijn voor een hele grote groep zwarte mensen in het verleden. En we hebben een opportunity om het beter te maken. Nu. We kunnen met elkaar leren leven. Je hoeft niet van mij te gaan houden. Maar respecteer mij. Ik hoef niet van jou te gaan houden. En ik zal jou respecteren. En laten we samen in ieder geval komen tot een betere wereld. En dat is goed voor mijn kinderen. En het is goed voor jouw kinderen. Ja. En dat is een hele mooie... Je hebt het heel mooi gezegd. Dankjewel. Het gaat om systeem inderdaad. En op een gegeven moment dan moet het wel samen met elkaar gaan doen. En ik denk dat Afrika ook bevrijd moet worden voordat we met elkaar verder samen kunnen. Ja. Dat alle grenzen daar en al de Westelingen daar weg zijn.
en dat Afrika one is, dan krijgen we de respect die we verdienen. Ja, En en daarin hebben de Afrikaanse leiders ook een taak. En dat ze moeten ophouden met de grote de corruptie die daar is. Die moet eruit. We need better leaders. En één ding hebben we heel kort. Je bent ook muzikaal, hebben we het niet over gehad. Hey man, I love my music. Ik hou van mijn muziek. Wacht even, heb ik een gitaar bij de hand? Wacht, ik heb een gitaar bij de hand. Wacht even, één moment. Oh, ik heb mijn gitaar, wacht even, 1 seconde. En de Surinaamse vlag in de achtergrond. Ja, dat absoluut. kunnen we niet missen. Ja, ik heb mijn, even kijken of u wel gestemd is. Zo. Even kijken. Het is niet helemaal goed, maar... Wacht even. Nou, hij is niet helemaal goed. Maar goed, we moeten er maar even mee doen. Dit is een van mijn lievelingsnummers. Ik ben misschien te laat geboren. Of in een land met ander licht. Ik voel me altijd wat verloren. Had om de spiegel mijn gezicht. Ik ken de kroegen en kathedralen. Van Amsterdam tot aan Maastricht. Toch zal ik elke dag verdwalen. Dat houdt de zaak in evenwicht. Even mijn bril goed zetten. Laat me, Laat me, laat me, laat me. laat mij mijn eigen gang maar gaan. Laat me, laat me. Ik heb het altijd zo gedaan. Ik heb het altijd zo gedaan. Het is een Nou. andere kwaliteit. Ja, van muziek. Foster, muziek. Dankjewel. Weet je, muziek is de communicatie tussen mens en hogere wezens, weet je. En ja, ik ben blij dat ik dat beetje talent heb gekregen om een instrument te bespelen. Niet heel goed, want anders had ik nou in een band gezeten, maar goed genoeg om mezelf te entertainen. Ja, precies. En een beetje te componeren, dat is Ja, heerlijk. absoluut. Absoluut. En heb je een boodschap? Want ik denk, het zijn een paar, bijna een uur met elkaar bezig, iets meer dan een uur. Wauw. Heb je een tip voor onze community of Europeanen, maakt niet uit, voor de hele wereld? Heb je een boodschap? Nou, ik zou in ieder geval aan iedereen willen vragen om wat liever te zijn voor elkaar. Weet je? En we hebben dat nodig. We hebben het nodig om van onze wereld toch wel een plek te maken waar we kunnen leven. Er zijn heel veel van ons, ik geloof 9 miljard of zo. En de wereld is echt aan het opwarmen. We wonen in een microwave. We hebben genoeg kernwapens om de wereld 64 keer op te blazen, wat waanzin is. Want als je hem 1 keer kapot maakt, is hij kapot. En ik denk echt dat het enige wat ons kan redden, is dat we wat meer gaan zorg dragen. Zorg dragen voor jezelf. Zorg dragen voor de ander. Zorg dragen voor je kinderen. Zorg dragen voor al diegenen van wie je houdt. En zelfs zorg dragen voor degene van wie je niet houdt. Want ook zij hebben een recht en een plek op een plek in deze wereld. Dus take care. Wees goed voor jezelf. Heb het goed. En tamboen. Tamboen. Ja, en dat is, ik zal het kort houden.
Dat was een hele mooie boodschap. Dankjewel. Dat zal ik zeker zelf iets mee gaan doen. Dankjewel. En laatste wat ik wil vragen, is voordat we naar het einde gaan, is over de boerenproblematiek. Dat kan ik even niet laten, omdat ik op Curaçao, toen ik op jonge leeftijd was, wat jonger was, woonde ik in de Surinaamse dorp op Curaçao, zoals ik al heb gezegd. Hadden we zelf in onze tuin, en we hadden geen grote tuin. Het was een 2-onder-1 kap. We hadden zuurzak, parchita, amandelbomen, bonen, wandu, black eyed peas, granaatappel, limoen. En als we buiten gingen wandelen, heb je een kleine mondi. Dan kon je gaan jagen op vogels. Je had ook leguanen. Toen mocht je ze nog eten. Ze waren geen beschermde dieren. Smakelijk vis. De kip bedoel ik. Een kip, ja. En overal had je mispelbomen, druiven en mangobomen. Dus er was heel veel te eten op straat. Dus als je thuis kwam, had je niet eens hoeven te eten. Want je had daar goed gegeten. En je had een moringaboom met alle vitamines erin. En ik ga vanuit dat in Suriname ook hetzelfde is. Ja, zeker. Maar want op Curaçao is het niet meer zo. En de meeste mensen gaan naar fastfoodketens. En ze eten geen leguanen meer. Je hebt geen bomen meer. En al het eten wat we op Curaçao nuttigen of gebruiken, komt de meeste, indicatief 5, hou me er niet aan, indicatief 95% wordt geïmporteerd. Ja, vreselijk. En willen we ook die kant op gaan met Nederland door de boeren te criminaliseren? Dat zijn mijn woorden. Ja, dat is een dingetje. Ik vind dat we de boeren... We hebben de boeren nodig, man. We hebben de mensen die op het land werken en die voor het eten zorgen, die hebben we nodig. Ik denk dat we ze moeten koesteren. Ik denk dat we zeker moeten luisteren naar hun eisen. Ik vind dat ze onevenredig hard aangepakt worden voor dat hele stikstofprobleem. Want ik bedoel, pleur een paar van die grote bedrijven eruit, zoals, weet ik veel, dat bedrijf wat in de gemeente Velsen staat, Hoogovens. Weet je, haal een paar van dat soort bedrijven eruit. En ik denk dat je kan levelen met die boeren, weet je. Dus ik vind het een beetje moeilijk, want aan de andere kant denk ik ook niet dat de boeren de macht die ze gebruiken met hun trekkers en tractoren in een samenleving, dat ze daarmee gewoon snelwegen platleggen en ongelukken veroorzaken zoals onlangs. Daar ben ik het ook niet helemaal mee eens, maar ik ben het er wel mee eens dat we absoluut moeten luisteren en door reden tot oplossingen moeten komen waarbij alle partijen gehoord worden en zeker ook de boeren. En niet zo dat ze even laten uitrazen, maar dat er echt geluisterd wordt naar ze. Ja, er moet geluisterd worden. Want ik bedoel, stel je voor dat in de toekomst al het eten uit blik komt. Ja. En gemanipuleerd is door een of andere, genetisch gemanipuleerd is door dat iemand wil dat die tomaten sneller groeien. Weet je? Of dat het graan goudgeel is. Weet je, dat wil je ook niet hebben. En heb je gezien wat in Sri Lanka is gebeurd? In Suriname? Sri Lanka. In Sri Lanka, ja, tuurlijk. Ik bedoel, ik vind het goed dat het power to the people, man. Want ik heb begrepen, want ik heb een stuk gelezen dat er overeenkomsten zijn dat doordat ze geld hebben geleend van diverse centrale banken, dat ze heel veel regels moesten doorvoeren. En dat is min of meer ook wat in Nederland gebeurt. Maar iedereen moet zelf gaan kijken en lezen om te informeren. Want ik heb begrepen dat min of meer hetzelfde daar gebeurd is. En dan vind ik het raar dat het toch een beetje hier herhaald gaat worden. Dus dat er wetten en regels worden doorgevoerd dat niet goed is, in ieder geval voor de gemeenschap, voor alle systemen, laat ik het maar zo zeggen. Goed zo. Mensen zijn hardleers, man. Ik bedoel, de Tweede Wereldoorlog is minder dan 75 jaar geleden. En je ziet het fascisme, waarvan iedereen gezegd had, dit nooit meer. Dat is overal te zien.
So history keeps repeating itself. Dus laten we, wat ik al eerder zei, dat beetje liefde geven. Ja. Om juist dit soort uitwassen te kunnen bestrijden. En mijn tip is, daarom ben ik ook zo begonnen. Misschien doordat we zien wat overal ter wereld gebeurt nu. Problematiek met voedsel, dat we ook teruggaan naar vroeger. Dat we allemaal zelf supporting gaan worden, gaan planten, leren jagen. Ja, nou, ik weet niet of je dat aan mensen die gewend zijn aan een mobiele telefoon, aan een smartphone en in iedere kamer een computer hebben staan. Pardon. Of je die nog zo ver gaat krijgen om met een pijl en boog te gaan jagen. Maar het is een goed streven. Ja, want we zijn de OG's, we zijn er nog, we kunnen het nog overdragen. Want mijn generatie heeft dat nog gedaan en de generatie voor mij ook. Dus misschien is dat ook iets waar we ook volgende keer in jouw programma en in mijn programma, ook al is het samen of separaat, meer aandacht daar gaat aangeven dat we beginnen met de planten. En dat de kinderen, de nieuwe komeling, laat ik maar zo zeggen, de nieuwe generatie weten dat. Wat grappig is, ik woon in de Helmenstraat. Ja? Ik woon in de eerste Helmenstraat bij de Overtoom. Maar mijn vrouw, die heeft voor onze ramen heeft ze echt hele grote bakken neergezet. En daar heeft ze tomaten in geplant. En ik zeg het je, man. Er groeien echt dikke tomaten. Gewoon in de Helmenstraat. En we gaan ze chappen, man. We gaan ze gewoon eten. Weet je? Ja. En dat is dus ik doe op mijn manier ook al een beetje mee. Ja, oké. Hydroponics is ook iets wat we moeten naar kijken. Dan wil ik je hartelijk bedanken dat je tijd voor me vrij hebt gemaakt. En ik zou zeggen, tot de volgende keer. Luisteraar, dit was Award TV. En we hebben als gast gehad vandaag een grote naam, Gilly Koster. Nou, dat valt allemaal wel mee qua grootte, maar namaste. Dankjewel dat je mij gevraagd hebt. En het goddelijke in mij groet het goddelijke in jou en het goddelijke in al de luisteraars en kijkers. Dankjewel. Jij ook bedankt. Namaste. Namaste. Tot de volgende keer. Ciao. Ciao.